En ze komen uit Deventer, daar zijn ze trots op. Vorig jaar maakte Nederland kennis met Wantiga, Louis Bordeaux en Kane Kerbouche. En die heerlijke track Geile Donder. Maar nu is het dan ook echt zover hun eigen debuutalbum. Jong, volwassen en klaar om Nederland te veroveren hier in de studio. De mannen van Fata! Ja, goedenavond, heren. Goedenavond, man. Nou ja, ik moet zeggen, de mannen van Fata, jullie zijn met z'n tweeën vandaag. Ja, hè? Twee derde van Fata is vandaag aanwezig. Louis kon er helaas niet bij zijn, maar we hebben Freddy meegenomen, vieze Freddy. En die heeft een dikke baard, maar voor de rest prima invallen voor Louis. Hey, tof dat jullie er zijn. Gewoon jullie eigen eerste album is er, Jong Volwassen. Ja. Hoe voelt dat? Want afgelopen weekend hadden jullie je release party. Mensen konden in de rijen hun kaartje kopen voor 100 euro. En wat voor achtbaan zijn jullie terechtgekomen? Hey? Ja, inderdaad. Wat je zegt inderdaad. Was zeg maar 2 dagen van tevoren was het al uitverkocht. Ja, was waanzinnig natuurlijk. Maar we zagen diezelfde dag inderdaad dat een kaartje op Marktplaats staat voor 100 euro. En mensen vooraan de deur nog gretig zijn voor een kaartje. En daar 3-4 dubbelen voor willen betalen. Ja, dat is insane. Dat was echt een heel goed feestje ook. We hadden optredens van Nexus, ook uit Dave Taquasi en Rob DK. Fresco was er. Kraantje Papi natuurlijk, een hele bank pioniersfamilie. Dat was een goed feestje, ja. Ja, ik las ooit in een interview dat jij, Kane, zei van ik ben heel erg benieuwd wat er allemaal op me af gaat komen als de release is geweest. Ja, inderdaad, man. Ben je verbaasd geraakt of zeg je van nou, dit is het wel waard allemaal? Ik ben al verbaasd over de release. Weet je, kijk, ik heb nooit te hoge verwachtingen. Ja. Weet je wel, dan kun je ook niet veel tegenslagen krijgen op die manier. Maar ik had zoiets verwacht van 200-300 kaartjes, maar 2 dagen van tevoren uitverkocht. Nou ja, is gewoon crazy. Maar neem ons even mee, want wij zijn er allebei niet bij geweest. Ja. Wat happened there? Ja, wat Juan net al zei, weet je wel. Nexus, de eerste solo show in het Nederlands dan. Die heeft altijd Engels gespeeld en nou het Nederlands. Nou, dat was gewoon een groot succes met Serino Brown achter zich, die de producties ook doet voor hem. Ja. Aquasi en DK natuurlijk ook heerlijk bezig met z'n tweeën nou, weet je wel. Dus, ja, Rob komt ook uit Deventer natuurlijk. Ja. We hebben ook tracks met hem gemaakt, met Fata, Eredivisie, ja. Hey, maar jullie zijn lekker bezig. Fata is lekker bezig. En wat ik het toffe vind bij jullie, bijvoorbeeld ja, bij Keile Don had je dat al vast wel goed. Het is van die herkenbare muziek tenminste, waarin je jezelf kan herkennen. Het is niet gelijk van, hey, kijk ons stoer doen en dit. Dat zijn gewoon dingen die iedereen kan meemaken, waar je zelfs iets zegt, hey, ik herken dat best wel. Is dat ook wat je terughoort op jullie album? Hebben jullie daar echt naar gezocht? Ik denk het wel. Zeg maar, het is best wel, Geile Donder en Vast wel Goed waren best wel inderdaad misschien herkenbaar voor veel mensen. Maar het hele album is gewoon heel persoonlijk voor ons. Er staan natuurlijk wel een paar tracks op waarop we gewoon tof doen. Maar dat komt omdat we gewoon ook wel tof zijn. Maar ja, we zijn wel gewoon eerlijk op heel veel tracks. We praten ook gewoon over echt weet je, dieptepunten en dalen en zo. Maar dat hoort allemaal bij het leven. En het hele album gaat eigenlijk over ons leven tot nu toe. Van het, weet je, van het puberen tot aan het volwassen worden eigenlijk. Dat is het idee van Jong Volwassen. Dat is Jong Volwassen. Goed bezig. En hoe lang hebben jullie over het album gedaan trouwens? Nou, ongeveer een jaar. Een jaar? Ja, weet je, we zijn al heel lang bezig. Mensen denken van jullie zijn echt 10 jaar bezig geweest met het album. Maar we hebben daarvoor ook wat tapes gedaan, dat soort dingen. Maar dit album, toen we hier echt aan begonnen, denk ik ongeveer 1,5 jaar geleden, dat we echt zoiets hadden van, kon je, laten we nu echt een album maken. Ja. Neem ons eens even mee naar 2014, want volgens mij kunnen jullie wel iets tofs bekendmaken. Jullie gaan... Het album is nu uit. En je weet natuurlijk dat wij bij het label Bank Pioniers, het label van Kraantje Papi, zitten. En die is nu keihard aan het werken aan zijn eigen album. En we gaan samen met hem op tour. Kijk aan. Ja. En dat is wel heel tof. We kijken er echt naar uit. We hebben vorig jaar ook al een tour met hem gedaan. Maar dat was het echt meer zijn tour waarin wij meegingen. Ja. Maar nu is het gewoon echt een gelijkwaardige Fata en Kraantje Papi tour. En het wordt gewoon fucking awesome. We gaan grote podia's langs. Er wordt binnenkort allemaal data bekendgemaakt. We kunnen nog niet overal concreet zeggen waar we staan en wanneer. Maar het gaat sowieso gebeuren. Daarover gesproken, jongens. Jullie chillen veel met Kraantje Papi. Jullie gaan in ieder geval met Kraantje Papi en Fata. Jullie gaan optreden, toeren. Ja. Maar wat is er nou waar van die geruchten dat jullie op het nieuwe album van Crane T te horen zijn? Ik weet niet. Wat heb je te horen gekregen? Ik heb die geruchten nog niet gehoord, man. Nou, ik heb ze wel gehoord. Vertel eens. Het gerucht is eigenlijk, jullie zouden op dat nieuwe album staan. Oh, hij is nu in de studio voor dat nieuwe album. Ja? En het is bijna klaar. En we chillen wel veel met elkaar. Maar, weet zijn je, er dingen opgenomen? Laten we daarmee beginnen. Nee. Maar het zou heel goed kunnen dat nog gaat gebeuren. Dat zou zo kunnen. Yo, Crane, we moeten ons bellen, maar we moeten op dat album. Dat lijkt me wel leuk. Meer gaat er niet uitkomen, hè? Nee. Je merkt dat er wat zit, maar dat het gewoon is. Maar je kan wel meer horen op ons album Jong Volwassen, wat je kan kopen via bankpioniers.nl. Misschien staat Crane daar wel op. Daar staat hij op. Daar staat hij dus ook op. Nou, jullie doen het goed hoor, jongens. Nou ja, ik heb net een colaatje op. Ik had eigenlijk wat alcohol in moeten doen, want het volgende nummer gaat erover. Het nummer heet Schenk In. Dat is ook van ons album, dus die gaan we live voor jullie doen. Fata bij ons in de studio. Tweet even mee wat je ervan vindt. @ bij Igmar Fata. Vanwege hun nieuwe album.
jongvolwassen. Je hoort ze hier nu. Ze hadden alles alweer opgedronken hier, hè, hoor ik. Dat hoorde ik ook, ja. Jammer is dat. Yeah. Shout-out aan Louis Bedeau, die waarschijnlijk zit te luisteren vanaf de shop. Blikken deur, ik zie jullie. We hebben vieze vetje bij ons. Kane Kerbush. En mijn naam is Juan Tigger. En dit is voor alle strijders die het weekend gewoon hebben kapot hebben gefeest met ons. Shout-out naar jullie en Dave. Dank je. Ga zien zoals dit. Yo, yo, Het is weer die tijd van de week dat ik alles kan laten vallen. Mijn mannen slapen overdag en maken de nachten langer. Dames die worden gebeld want ze willen wel komen hangen. Op de bar zie ik kannen, b-shotjes en snode plannen. En ik ben niet op de zon, kom. Ik ben een teamplayer, noem ik captain. Jij cheerleader, pompoms. Kleine oogjes, Hong Kong. Van de kaart, tom tom. Maar kom kom, je moet niet plakken als long tom. Dat is lelijk bitch, hey kom kom. Dat is lelijk bitch. Ik heb dranken staan daar een hele rits. En ik deel ze met Louis en Kane. Tuurlijk ook met Freddy Nexus en Crane. Want ik kan er niet allemaal alleen. Allemaal lammers toch allemaal leem. En ik voel het al, ik ben al veel te verheen. Krijg een smack van de man met de hamer. En alles wordt donker om me heen, dus laat me. En als de lichten 's ochtends weer aangaan, zie je mij als laatste staan. Trek die fles maar open. Trek de fles open, ja. Want ik ben hier nog wel even. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Schiet op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Dan schiet op. Schenk in. Voor te verwerken. Wou het niet laten merken. Heb je niet wat stekkers? Geef het dan maar hier op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Schiet op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Dan schiet op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Dan schiet op. Schiet op. Schiet op. Schiet op. Ja. Eindelijk weer klaar met mijn werk. Zet maar een Heineken neer en daarna wat stacks. Niet in de glas, ik wil dat in de fles. Stap uit de band met dat ding aan mijn bek. Kane Kerbush, water. Kane Kerbush heeft al water. Kan makkelijk nog wel een krat op en een fat op en een hot op. Naar een week fucked up shit. Fuck de hele bullshit. Ik heb van een heleboel shit. Alles klok op, dus alles is oké. Bombay, doe me ook één. Volgende shot doe ik ook mee. Oh nee, al die alcohol, daar kom ik maar moeilijk vanaf. Naar vroeger toen kreeg ik de fles, nu pak moeder hem af. Je moet hem schuin houden, anders krijg je schuim, ouwe. En elke dag weer opnieuw wat ik wil. En pier buik houden. Het is net als training. Elke nacht dat ik weer eens uitga, dan zit ik hier zat en zie je mezelf totdat de muziek alweer uitstaat. Yeah. En als de lichten 's ochtends weer aangaan, zie je mij als laatste staan. Trek die fles maar open. Hoppa. Want ik ben hier nog wel even. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Schiet op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Dan schiet op. Want ik heb zoveel te verwerken. Wou het niet laten merken. Heb je niet wat sterkers? Geef het dan maar hier op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Dan schiet op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Schiet op. Schenk in. Schenk in. Schiet op. Dan schiet op. Schiet op. Schiet op. Schiet op. Ja. Yeah. Nogmaals, zoals ik zei, shout-out iedereen die erbij was afgelopen vrijdag. We vierden de release van ons album Jongvolwassen. Hij is nu te koop op iTunes, te beluisteren op Spotify. Get je fysieke kopie ook op bankpioniers.nl. Jij doet, we doen Vata's in de building. We slammen fam. Yeah. Wij stemmen voor meer Vata in het land, meer Vata in het land. Everywhere. Ja, bring him on. Slam FM, Vata now. Let's go. Bang bang, bang bang, bang bang. Komt ie, schenk in, schenk in. Schiet op, dan schiet op. Schenk in, schenk in. Schiet op, dan schiet op. Schenk in, schenk in. Schiet op, dan schiet op. Schiet op, schiet op. Schiet op, schiet op. Wow! En nieuwe track Schenk in hoorde je hier op Slam FM. Hey, hier in de studio vanwege Jongvolwassen. En ik zou het heel tof vinden als jullie nog een nummer zouden doen. Wat, ja, wat gaan jullie nog laten horen? We hebben nog een nummer voor jullie klaar liggen. Het heet Schouderklop. En ja, we gaan hem gewoon doen, man. Dat gaat gewoon over jezelf een schouderklopje geven. In de spiegel kijken en top. Zeggen van, come on man. You can do this. Bij ons in de studio, Vata met Schouderklop. Tweet mee wat je ervan vindt. @ bij Igmar. Vata en Schouderklop hoor je nu. Wederom zonder Louis. Maar je bent erbij in gedachten. Turn it up. Ik merk nu dat ik wat ouder word en alles om me heen vertrouwder wordt. Vroeger maakte ik mijn ouders trots, maar wie geeft me nou die schouderklop? Ja, ik zelf. Ja, ik zelf. Ja, ik zelf. Ja, ik zelf. Thanks.
Ik voel me net een motherfucking man, man. En wil de wereld laten zien wat ik kan, man. Als een baby zei ik, mama, kijk eens naar wat ik doe. En diep van binnen ben ik nog steeds diezelfde dude. Als ik wat wil hebben, dan pak ik het fuck vragen. Als je iets niet kan hebben, dan moet je het loslaten. Maak die bangers wat harder, wil de zaak kapot maken. Daarna rustig in de studio, gewoon wat tofs maken. Maar mensen maken het moeilijk en gooien mijn obstakels. Ze willen me kop raken, ik laat me niet zot maken. Maar alles kan opraken, dan bid ik tot Godvader. Help me, laat me opladen, want ik wil de top raken. Damn. Ze zeggen dat elk klein beetje helpt. Maar niemand zegt het tegen me, dus ik zeg het mezelf. Goed gedaan, tikken, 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 maan, tikken. Je bent een baas en laat de rest me aandikken. Ik merk nu dat ik wat ouder word en alles om me heen vertrouwder wordt. Vroeger maakte ik mijn ouders trots. Maar wie geeft me nou die schouderklop? Ja, ik zeg. Ja, ik zeg. Ja, ik zeg. Ja, ik zeg. Ja, ik zelf. Yeah. Ja, ik zelf. Aha, aha. Ja, ik zelf. Ja, ik zelf. Yeah. Alles wat ik doe, dat moet ik zelf weten. Soms weet ik het even niet en dan bel ik even. Mijn moeder, het wordt me te moeilijk, help even. Vertel eens even, ben ik nog wel lekker bezig? Want ik volg mijn eigen wegen zoals vader dat deed. Ik heb alleen geen kleine waar ik dan geen aandacht aan geef. Maar goed, oké, okay. Zonder hem was ik niet op aarde geweest. En ook al liet hij me stikken, ik adem nog steeds. Was er 20 jaar niet geweest. Dus er spelen veel zaken waarvan mijn vader niet weet. Laatste tijd ga ik weer wat vaker erheen. Nu kan ik praten met mijn pa en pa's, ik vaak ze deed. Hij was zelf ook artiest. Dus dat hebben we gemeen, we hebben gemeen gedaan. Dat hebben we gemeen, maar nu is alles alsnog oké. Okay. En ben ik trots op Kane, geef mezelf weer een box voor deze. Ik merk nu. Ja, yeah. Zoals Van net al zei, weet je. Koop het album op iTunes, Spotify en natuurlijk bankpioniers.nl. Sponsor je boys. Yeah. Schaamteloze zelfpromotie op Slam FM. Maar we hebben liefde voor jullie. Ja. Yeah. Sowieso. En als je geen licht hebt, hè, probeer het dan met een filter te werken. Dat ik wat ouder word en alles om me heen vertrouwder wordt. What? Vroeger maakte ik mijn ouders trots. Maar wie geeft me nou die schouderklop? Ja, ik zelf. Ja, ik zelf. Ja, ik zelf. Ja, ik zelf. Thanks man, thanks man. Hey, schouderklopjes. Yeah. Big up naar Louis Bordeaux natuurlijk. Yeah. Oude drugsdealer. Wat daar? Waar ik maar.